Het is nog wat koud, maar het gas is goed genoeg. En daarom binnen de squarredwarren bij Piet de Boer van Weidum verleden weken weer wiet iepen zet. De boer docht zijn bessen al jarenlang in de maaitijd naar Boetenta. Een bewuste kar. Ik vind het gewoon heel erg mooi. Ik vind het een prachtig beeld. Bedrijfseconomisch denk ik dat het voor ons bedrijf aantrekkelijk is om te weiden. En de arbeid is gewoon minder voor mij als we koeien in het land lopen. Het scheelt me toch 2 uur arbeid per dag. Boeren die zeggen op dit stuit we hebben oors in zijn weidje aan als niet meer naar glien. Niet meer naar glien wie het zei van weidje als je dat dient dat we eigenlijk simmer wat uit de tijd. Waarbij het eigenlijk wel wat doe ik wat vergeten waard dat het nog steeds gewoon een hele economisch rendabele business is. Pieter Jong van Skinne Gautum zocht het likwels oors. Hij had een grut melkveebedrijf met enkele honderden kei en zocht het net zitten om ze alle keer te weiden. De schaalvergrutting heeft toch wel mooi aanleiding joent om voor deze keuze te komen. En daarnaast hebben wij hier de beperking dat we toch wel op trapgevoelige grond zetten. En ja, we hebben toch simmers dat het soms tegenwierd is en dan moest je de kei weer binnen houden. Hoewel de ene methode net beter is als de oren, bezieken de Dairy Campus met cursussen de boeren dochs wat bij te spiekeren over het waaien. Want er is nog een protte onduidelijkens. We zorgen ik dat daar aan de jaren is de aandacht bij het onderwijs van waaien volle minder geweest. De Jong hoopt in elk geval dat de discussie over het wol als net waaien net alleen op basis van emoties viert wordt. Ik denk dat we wat meer, ik als zuivelindustrie, wat meer naar het totaalplaatje hebben. Naar het hele concept van hoe geven wij mooie kei om, hoe we die kei huisvesten. En dat we dat meer naar de consument en naar de burger uitstralen moeten. En net alleen beperken, want ik vind toch wel in dat hele discussieverhaal van weidegang toch wel een heel groot gedeelte sentiment in ligt.